Deze week is er een nieuwe fotografiecursus gestart in Oostberg bij het Swing College. KikkerTV ging hierbij een kijkje nemen. Wat is de reden van de cursus? De reden van de cursus is rechtstreeks komt die voort uit het terugtrekken van de subsidie voor cultuureducatie die gegeven werd aan de Stichting Welzijn. En de Stichting Welzijn organiseerde allerlei cursussen en activiteiten in de Hoekzak. En die zijn nu allemaal komen te vervallen en daaronder viel ook de cursus fotografie. En omdat we ervan uitgaan dat er voldoende belangstelling is voor fotografie, zelfs heel veel, hebben we gemeend zelf fotografiecursussen op te moeten starten. Met wie heeft u de cursus opgestart? We hebben met z'n tweeën de cursus opgestart, Hajo Hofman en ik. En voor wie zijn de cursussen precies bedoeld? We hebben het genoemd, en ga ik even terug naar de naam, we hebben het genoemd Zeeuwse Fotoacademie. We willen daarmee aanduiden dat we meer willen dan alleen maar een basiscursusje waarbij je leert op welke knop je moet drukken en welk programma je moet instellen. Dus we willen uiteindelijk mensen die inhoudelijk met fotografie bezig zijn, maar je moet natuurlijk eerst weten hoe je gereedschap doet. Wat is je ervaring of achtergrond binnen fotografie? Ik ga graag op reis en ik heb daar altijd foto's gemaakt met een compactcamera. En nu wil ik eigenlijk meer ervaring opdoen. Waarom doe je mee aan de fotografiecursus? Vooral om meer gebieden van fotografie te leren kennen. Ik weet alleen fotografie op reis, maar niet bijvoorbeeld hoe je mensen een mooi portret van moet maken. Wat is je ervaring of achtergrond binnen fotografie? Ik maak altijd foto's met compactcamera's, met hele kleintjes. En nu wil ik met grotere camera's werken met verwisselbare lenzen. Waardoor je dus mooiere foto's kan maken. Waarom doet u mee aan deze cursus? Ik wil de foto-indeling verbeteren. Dan gaan we leren op de cursus. De gevorderde cursus, of de behandelingscursus heb ik al gedaan. Ik ben nu aan de volgende bezig dan. En op die manier mooiere foto's te maken.